Ja, we zijn vandaag in Amersfoort in de oude Prodent-fabriek. We hebben hier vandaag ons terugkerende congres Trends in Asset Management dit jaar. Ik denk dat het de 15e keer is. En wat we doen is, we brengen onze klanten, asset owners, bij elkaar. En die vertellen over de trend in asset management. En die delen kennis en die netwerken met elkaar. En dat is het doel voor vandaag. Ja, en het thema van dit jaar van Trends in Asset Management is efficiëntie en duurzaamheid. En efficiëntie en duurzaamheid is dat wat er speelt voor de industrie. Aan de ene kant hebben we te maken met hele hoge kosten voor manuren, voor materialen. Aan de andere kant ligt er heel veel druk, want je moet verduurzamen en voldoen aan de nieuwe wetgeving, de emissie-eisen. Maar nou is de vraag, efficiëntie en duurzaamheid, helpt dat elkaar of bijt dat elkaar? Daar gaat het vandaag over. Als je kijkt naar trends en asset management dit jaar, zie je heel duidelijk dat asset management en duurzaamheid heel goed met elkaar samengaan. Het klimaat heeft het lastig, het milieu heeft het lastig. Het is heel belangrijk dat bedrijven zoals wij samen met de overheid manieren vinden om versneld CO2 af te bouwen en andere milieuverbeteringen voor elkaar te krijgen. Dat is heel belangrijk. Ik moet eerlijk zeggen, het is mijn tweede keer dat ik op Trends in Asset Management ben. Een heel gaaf event. Veel mensen, heel veel interactie in de sessies. En je ziet dat iedereen met hetzelfde thema bezig is. Data, samenwerking. En echt een goed event met hoge kwaliteit, vond ik. Nou, het is mooi om te zien op het event hier vandaag dat de hele keten eigenlijk vertegenwoordigd is. Dus de nieuwe bedrijven, maar ook de bestaande bedrijven, de technologiebedrijven, de innovatiekant. Dus je ziet dat eigenlijk de hele keten vertegenwoordigd is. En dat is wat we nodig hebben in deze toch moeilijke en lastige tijd van transitie.